Het was die 4 februari de dag dat. Een mysterieuze knal bij het Amelon heel Greensloon op stel gezet. En Friesland een zelfstandige provincie bleef mooi. En wij in Bient even sjoggen hoe het gaat in Sochi. Welkom bij Bient. In 2007 kwam de 30-jarige sergeant Martijn Rosier uit Sint-Anne om het leven in Oeruzgan. In uw serie Oer 20 hier televisie bij de Omroep sjoggen wij daarop waarom. Wat dacht u toen u dat hoorde? Dat is niet waar. De spanning bouwt hem heel tijd meer op. Nog 2 nachtjes sliepen en dan beginnen de Olympische Winterspelen in Sochi. De Friese sporters binnen hut onder trainen op het Olympische complex. En sneun is de 4 kilometer. En Mandy begint het toernooi voor de shorttrekkers. Het praten gaat over de kwaliteit van het ijs en toch ook over dat nieuwe onbekende dopingsmiddel. Dat iemand weet krijgt wat het is, maar gewoon maatje haar daar wel zwaar over. Het zal wel eens voor verrassende uitslagen zwaar kunnen. De Friese sporters vielen haar intussen al aardig thuis in Sochi. Komt ze oeraltje in op de oranje fietsen. Hoe bevalt het je, hè? Ja, het is even wennen. Het is natuurlijk wel heel grutsk. Maar het is draai een beetje fijn. En ik ben natuurlijk wel hier vrienden hier geweest met de WK-afstand. En de ijsbaan die kennen we eigenlijk wel. Maar alles eromheen, ja, dat is compleet verloren. Dus, er is afval bijgebouwd. Het is dan niet eens al gekleerd, maar het ziet er wel heel mooi uit. Ja. Dus ze hebben wel wat in. Dit is het Olympic Park. Waar al die stadions bij elkaar staan en waar in het midden de medailleuitreikings binnen. Ja, dat ziet er wel heel mooi uit. De sporters verbloven in een streng beveiligde Olympisch dorp. Het maakt het indruk alweer, het dorp en de stadions. Het is alweer wel heel oors als bij de laatste winterspelen in Vancouver. Vancouver, wie het zei, moesten we echt 3 kwartier in de bus zitten, heen en weer waarom. En nu stap ze op het fiets en het 10 minuten best op de baan. En de setting is echt ongelooflijk. Ik denk net dat mensen in het kou weer mijn maatjes zullen, want het is wel uniek wat ze hier deel zetten. Maar net alles gaat van een leien dakje. Op internet een protte verhaal hoe het vlug uit de groenstam te dorp. Bruin wetter uit de hotelkraan en dat soort zaken. Het is soms wat onheimisch nog. Het dorp en het is ook wel best wel apart alweer hoe dat alweer gaat. Maar heel leuk. Ja, het bevalt wel. Ja, tuurlijk. Maar toen ik hier kwam, het is wel een beetje surrealistisch, vond ik. Een beetje, kijkt u de groenstand en het is een sleeps in hotels west nog nooit jij erin slipt had. Hier stond dat ik een beetje dat surrealistische gevoel. Ja, het is krek oude boon, hè. Dat zijn wij wel een beetje wend in oude boon. Dus, surrealisme in oude boon? Mooi apart dorpje, mooie boon, is het toch? Dus nee, dat ben ik wel bekend mooi. Wat vergelijken ze nou oude boon met Sochi? Nou ja, qua dorp, hè. Het Olympisch dorp is echt een dorpje. Ja, daarom, hetzelfde. Wat doen we nou dan de hele dag? Ja, behalve training natuurlijk, maar... Nou, Sjenk en ik ben een beetje aan het proberen in onze kamer vol te krijgen. Mooi extra ding van beneden uit onze huiswaai. Dus we hebben geen kapstokking en tafel en zo, dus we hebben overal wat sneaky, wat spullen aan het opgaan. Dat gaat al mooi, heel aardig wat. Dus hoe 3 weken is die huishakje vol. Maar hoe dan ook, het belangrijkste is de kwaliteit van het ijs. Het is goed ijs, we moeten gewoon in wennen. Het is weer oors dan Orenbaan, dan in Heerenveen wat wij gewend binnen. Het is hut, maar ik ken er wel al redelijk snel op. Maar je moet gewoon zelf even wennen om de omgeving en gewoon het hele gebeuren even. Toen ik hier binnenkwam, ben ik echt onder de indruk van dit fantastische stadion. Doe ik? Ja, nee, het stadion is echt heel mooi. Maar wij het vorige jaar ook al zien, hè? Dus wij wisten al een beetje wat we verwachten gewoon. Maar nee, het is zeker een mooi stadion. Het is een hele happening hier. Hoe wie het om op het ijs te staan? Hoe wie het ijs? Ja, het wie heel hut. Dat hadden die jongens volgens mij al zijn. Dus dat we even wennen, maar het viel goed en ik heb er zin in. Ja, en wat denk je? Wat binnenkomsten op deelname aan de relay? Nou ja, het wordt nog moeilijk, maar ik zal gewoon alles eraan doen en we shit wel. Van Almanje maakten de shorttrekkers onder de bak. Ont die tijd, tja, wat doe je dan eens? Nou, niks. Oh. Beetje om energie. Dat is niks voor jou, nevens mij. Nee, zeker niet, maar dat gaat allemaal nog prima. Komt helemaal goed. Ja, maar dat is echt niks, dus sliepen, op bed lezen en that's it? Nee, jongen, ik sliep net. Maar dan doe ik dan wat, dat ik sliep. Ja, okay. Ik doe niks. Dus ja, ik zit wat op bed met de telefoon in de hand en voor de rest doe ik niks. Ja, met de tijd een beetje vol, meisje. Maar eerst sneun de 4 kilometer. Grutte favoriet is Sven Kramer. Maar makkelijk wordt het net, want wat doggen de Russen?
Ja, dat weet je net. Hè. Ze zijn altijd een beetje duister bij ze dwaande. Wat doen ze nou eigenlijk? Wat geheimzinnig. Ja, het is wat geheimzinnig. Ja, het is wel duidelijk, ze halen alles uit de kast om zo optimaal mogelijk te presteren. En ik op de ijsbaan. Dus, Dat merk je hem dus al. Wat merk je dat dan? nou, en Insel hier is een heel laboratorium bij zich in de bus. En ja, je wist gewoon, er rennen ik zoveel mensen omheen die het, ja, ze ziek je dus alle wegen om een rieder zo goed mogelijk te krijgen. En nou ja, ik ken het ooit dat we hopen dat het al eerlijk is. En daar ging ik vanuit. Maar een soort yield en een soort extra stiepen kennen ze misschien toch iets extra's. En we vliegen hier XA, maar die wedstrijd hier. Maar meestal is dat in Rusland. En aan de andere kant, het ben voor hun natuurlijk de kans hebben op medailles, daar stier ik een soort druk op. En misschien kennen ze daar net zo goed door, omdat ik dat net echt wend. Dus ja, dat is altijd een beetje in de glezen balsje. Hè? Dus, En dan is er nog het verhaal over de nieuwe doping. Er ging geruchten over een nieuw mysterieus supermiddel dat net in het bloed op te sporen is. Daar kennen we natuurlijk helemaal niks mee, met dat soort bedrog. Dus, en dan heb ik net, je moet uitgaan van je eigen kracht. En net een zwakte meidje om te denken van ja, dit en dat. Nou ja, wij moeten het gewoon zo goed mogelijk doen. En ik hoop je wel dat alle stalen van deze spelen, dat die inderdaad zo lang bloeien dat ze er nog letter aan kunnen zijn kennen. Want dat is toch het risico van dat ze het misschien nog net vinden, maar ja, 8 hier dan wel. Ja, ik hoop je dat Guinea dat nemen wil. En, maar ik ben daar niet echt mee dwaan. Dat krijg ik al zijn. Ik hoop je net dat het een vuil spel is. En aan de andere kant, wij moeten gewoon ons ding doen en zo goed mogelijk rijden. Ja, en nu even nog zien hoe dat gaat op die 4000 meter. Ja, we hadden jou dus vanuit Sochi op de hichte. Dat doen we op radio, televisie en internet alle dagen. En dan kun je haast niks missen meer. En Roelof die zorgde ervoor dat er echt wat te laatje valt met Shinky en Madaan. Ja, je zult het zo stadig gewoon wel weten. Omroep Friesland televisie besteedt deze week 20 jaar. We vragen jou wat je nog eens uit die jaren waarom zien willen. En je de insturing van Marijn de Jong. Verslagjouwer Jan-Jelle Rinalda zocht maar haar waarom op een ingrijpend moment in haar leven. De deer van haar zoon Martijn Rosier in Oerisgan. Goeie, Josje en Joet, het televisiejournaal van Friesland. Goeie! Wat doe je aan de baan? Ja, welkom bij Bopperslag. Ik ben Marijn de Jong en ik ben de man van Martijn Rindert Rosier. Ik heb een mail gestuurd omdat ik graag de reportages bij waarom zien wil die Brent maken had. Dik 6 jaar geleden. Toen hij weer omkwam uit Afghanistan, toen zijn broer erom kwam weer. In Sint-Anne is schokt reageerd op de deer van haar dorpsgenoot, de 20-jarige militair Martijn Rindert Rosier. Rosier kwam juist jong om het leven bij een onslag in Oerisgan. Wat dacht u toen u dat hoorde? Dat is niet waar. Heel kort op, dit is niet waar. Dat is het enige wat eigenlijk in mijn hoofd rondging. U kon het niet geloven? Nee, ik kon het niet geloven. Nee, vooral niet van Martijn. Ik vond het zo heel indrukwekkend omdat hij wie kreeg dat erom kwam en je meteen ophellen. En dus het weer al die gaasjeren dat hij zo rustig en zo beheerst zijn verhaal dan kon. En ik dacht, wauw, dat is mijn zoon die dit verhaal zo vertellen kan. Ik vond het zo bijzonder, ja. Ja. Een collega van mij ook al zei. Die zei tegen mij van, weet je wat ik gek vind? Ik ken helemaal niemand die een hekel had aan Martijn. En dat merken we nou heel sterk en dat geeft ons heel veel steun. Het zit in je hoed, het zit in je lichaam. Dus je beleeft het alle keren weer opnieuw. Het gaat nooit voort. Ik dacht, zak het wel eens voort? Nee, het zak het niet voort. Er zit een God in je lichaam en dat zal nooit helen.
Justerjoen is het stoffelijk omschot van sergeant Martijn Rozier aankwam in Friesland. Rozier die snijden in het Afghaanse Oeruzgan om het leven kwam door een bermbom, waar het op zijn laatste reis begeleid door een tal kameraden en zijn broer, die het ook militair is. Als ik mijn broer een eer aan wil doen, ga ik daarheen om zijn werk voor te zetten. Maar ik wil mijn familie ook niet meer pijn doen. Omdat ik weet dat het heel zwaar voor hun zal worden als ik die kant uit ga. Het gaat goed met Brent. Sinds januari is hij net meer bij Defensie. En hij is nog druk om een baan in de burgermaatschappij te vinden. Hij had een hele fijne vriendin. En we zijn samen, dus het gaat goed, Brent. Ja, het gaat heel goed met hem. We zijn wat op rails, we hadden voeten wat op de groen. En we kunnen wel verder. Het zal altijd het leven voor Martijn zijn overlijden en het leven na Martijn zijn overlijden. Dat zal blijven. Maar ik geloof wel dat we nog zo vier binnen dat we goed verder kunnen. En dat is wel heel belangrijk. Goed 800 benen in Friesland binnen voor haar dijstige zorg oerleveren aan de pleegzorg. En op die pleegzorg is de les die een soort kritiek. Pleegben, zo'n misbruikt worden, pleegouders krijgen een begeleiding. En natuurlijk ouders zeggen dat de ben te makkelijk uit huis splitst worden. Een soort klachten, maar wat is er nou eigenlijk van wie en hoe groot is het probleem? Nou, om dat uit te vinden is het meldzorg pleegzorg insteld, meldpunt pleegzorg moet ik zeggen. En Margrethe Graaf weet er alles van, want haar organisatie Zorgbelang die heeft dat meldpunt in beheer. Welkom. Het klinkt vrij drastisch, hè? Wat ik kreeg zei, binnen al die rapporten verschijnt dat het net heel goed gaat. Wat wie nou de onleiding om dat meldpunt weer eens even voor het lucht te brengen? Nou, het is vaak zo dat mensen er wel mee rondrennen. En het komt een keer in zo'n landelijke commissie, maar dan is het soms 30 jaar oud. De provinciale steden die willen graag weten hoe groot is nou het probleem juist in Friesland op dit stuit. En mensen die het te krijgen hebben met pleegzorg nou, of misschien ook al wat langer lineair, die kunnen bellen naar een onafhankelijk meldpunt. En wij hadden er iemand achter zitten die het niks in banden had met pleegzorg wat nek. Of mijn jeugdzorg. Om te jaren, wat zijn die klachten? Precies, want om een inzicht te krijgen van is het nou een probleem of is het net een probleem en waar zit het dan? Het is, elke verhaal had zelfs twee kanten, maar wij willen gewoon een inzicht hebben van wat maakt je mensen nou in de werkelijkheid mee. Ja, wil ik even waarom gaan naar april van Vliene hier. De familie Bergmans, uw Tietjerk, die doet een appel en die vertelt het buis in Jood. We kregen steeds een ander. We kregen iemand die zich inzet en op een gegeven moment zei... ja, ik krijg geen verlenging van mijn contract, dus het houdt op. En dan vroegen wij, wie gaat jou vervangen? Nou, dat weten we niet. Nou, dan moest je weer wachten. Van wie komt er dan? Nou, dan komt er weer iemand. Werd ziek. Weer weg. Weer wachten. En dat is onze ervaring met pleegzorg. Wat denk je dat er gebeuren kan of gebeuren gaat als er niks verhoort? Ik denk dat er dan een heleboel kinderen slachtoffer kunnen worden van misstanden binnen pleeggezinnen. Ja, de Hoogland van de PvdA, van de Provinciale Statenfractie. Jou ziet nog aan die tafel. Doet dat, je ziet het net in het beeld trouwens, maar ik weet dat ik zeg de beelden. Dit soort loeden kregen jou binnen en toen dacht hij, wij moeten in actie komen. Ja, wij kregen deze loeden binnen en dat is al eigenlijk door een hele reeks van jaren of erin zitten. Waar zijn we kinderen net direct actie ondernemen, want dat zijn misschien gevoelige dingen. Daar laten we een tijdje doorheen gaan en toen hebben wij zijn met de 4 oorpartijen of de 3 oorpartijen van jongens, hier moeten wij toch eens even wat verder op indoeken. En dan even zien van wat is nou de werkelijke stand van zaken in Friesland als het gaat om dit soort... Want wat jaren je en hoe volle? Nou ja, wat wij jaren, wij hebben in de rin van de jaren ben er ongeveer een 70 van 6 soort klachten geweest. Daar zijn herhaalde klachten erbij. Er zit ook een stukje skiertnis zit daarin.
Maar daar kwamen echt wel heel die naaie klachten bij. Ja, en dit is zo'n goed voorbeeld. Hè, dat vooral de wisselende zorgaanbieders of tenminste de verzorgers die de contact binnen met de pleeghouders, dat wie wel een van de grootste punten, en dat wordt Jerk zijn in deze film, dat is wel een van de grootste punten. En dat is wat een oorvoorbeeld is, en dat is net alleen het wisseling, maar dat er echt als een baan in een pleeggezin komt, dat er dan heel let vanuit de jeugd of Friesland, in dit geval vanuit de pleegzorg, een contact door is. En er ben natuurlijk een hele complexe probleem tussen zitten. En juist dat maakt vanaf het begin een hele goede zorg krijgen om dat op te lossen. Want dan vallen bijna net tussen wal en schip. Griept het jou aan dat je die verhaal hebt? Het gaat altijd om Ben. En Ben, die mij net in een steek leggen. Daar moet je wat aan doen. En dat wil eigenlijk zijn dat mijn partijen van jongens, hier moeten we mee aan de gang. En hier moeten we zien over erachter komen. En dat is ook om die onderbuikgevoelens. Ik hoop je ergens in de grond van mijn hart dat er niks aan de hand is. Nee. Maar het is wel zo dat wij de aanleiding hebben om het juist wel eens even goed met zijn meldpunt. Om dat in te zien. Een meldpunt is vrij abstract, maar dat is dus een telefoniste. Die kun je in de tab bellen en dan kun je zeggen wat je wil. Resultaat, ontnota is? Tretje meldingen. In december begonnen? Ja, precies. Tretje meldingen? Ja. Dus dat is heel nog net. En waarvan 8 echt nog positief? Er zijn echt nog 8 van positief. Dat is geweldig. Geweldig ja, voor de pleegzorg. Ja, als dat het beeld is, dan zitten wij af. Maar als dat net het beeld is, en mensen rennen nog steeds tussen rond en ze denken van ja, maar hou eens even, er is wel wat aan de hand, bel je dan alsjeblieft. Maar wat denk jij, is dat het beeld? Nou, wij hebben afgeronde vreed hebben we even een gesprek gehad. Wij vonden toch dat wij toch wat meer meldingen kregen. Want wij kregen ook die meldingen wel binnen. We zijn van, wat is dat meldpunten? Nou, nee, maar dat we even via Zorgbelang kregen wij die aantal meldingen binnen. Zijn van, wat is het aantal? Net het verhaal. Nee, net het verhaal. Nee, het aantal. Ja. Van wat is er, waarom ben er maar zo'n beetje, terwijl wij meerdere telefoontjes krijgen. Nou, toen hebben wij even in gesprek geweest en daar kregen wij weer contact door met de klachten. De mensen die klachten niet zien, die zijn van ja, het is nog steeds Zorgbelang. En Zorgbelang had eigenlijk een taak als er een melding is, om dat met de organisatie te bespreken. En wij willen juist een heel erg onafhankelijk meldpunt hebben, werd de klacht del komen kennen en ik echt even uitsprutsen kunnen en dan komt het net verder. Okay, en wordt het net verder onderhand. Ja. Nou, daar hebben wij vreed eventjes, nou even weer goed oorhaan van wij zitten, want de mensen hier eigenlijk een beetje het gevoel, als we Zorgbelang zijn, dan wordt het weer trooien. Dus ze moeten in een omgeving hun klacht inzien kennen die het voor hun heel veilig is. Nee, dat wie ik al zag. Ja. Maar als mensen dat beeld hebben, dan denk ik van ja, dan moeten we misschien nou even sissen. Nee, dat is dus net zo. Het is skiën. Het is hartstikke skiën. Oké, duidelijk. Dus er is één persoon die de telefoon opneemt en die had niks te krijgen met jeugdzorg. Nou, die persoon die telefoon opneemt, die had ik een melding gekregen van het volgende verhaal. Dat is Jeltje Huytema van Drachten. Zij had band die het in 2010 uit huis pleert binnen. En ze vocht het nou al 3 jaar om haar band weer waarom te krijgen. Wij zochten naar op. Ik ben binnen het huisplaats op reden van dat ik werkte net met jeugdzorg. Ik wie agressief volgens jeugdzorg. En ik sportpsychologisch gezien sportte ik net. Hier is er conflicten met de band aan je thuis? Ik zie het met mijn middelste zoon. Daar rond ik zijn bepaalde dingen mee omheug. Want die middelste zoon van 18 jaar nou in Tusken, wat wie er mis mij dan? Hij kan vertonen verschillende gedragsproblemen. Hij eiste een soort aandacht op. En ik heb toen in januari 2010 om jeugdzorg zei van ik wil hem testen, want hij is oorzaak als een normaal ben. Omdat ik signalen zeg bij hem van PDD-NOS en ADHD. En toen zei jeugdzorg aan mij van je hoeft hem de testen te laten, want hij markeert niks. Alles lijkt hem aan mij als man. Hij is uiteindelijk wel test. Ja. Hij is verstandelijk beperkt. Hij had 100% aandacht nodig, dus 1-op-1 contact, vanwege zijn verstandelijke beperking. In 2010 besjutte dat wel, dat stoot er al innig vast is. Hoe weet hij nou? Het was vrij onrustig en ik probeerde de rust wel te creëren, maar dat lukte op dat moment net. En dan willen ze uit huis halen? Dan willen ze uit huis halen met politie. Wat voor tijd breekt dan voor die jongen? Dan gaat terug aan hel heen. De groen zakken die onder de voeten voort. Ja. Zeker omdat de huisarts er achter ons zitten had voor extra hulp hier in huis, vanwege mijn gezondheid. Dus die zei ik, Jeltje had gewoon extra hulp nodig.
Ja, van de tussenplaatsing vond hij zei dat wie net nodig. De kerst van alle zusters in jeugdzorg was zuster wat, maar dat gaat bij hun het ene eer in en het oren er weer uit. Ze luisteren je net naar die. Ze luisteren je net. Maar het gaat om het belang van het been. Ja, en dat zit er heel gauw in bij jeugdzorg. Ze denken helemaal niet in het belang van het been. Maar jeugdzorg en pleegzorg, ja, die baseren haar op oudere rapporten over die situatie, die conditie. Ben je hier nou wel eens geweest om te zien hoe het nou met je gaat? Nee, zou je nog nooit weer geweest. Nooit weer? Nooit weer geweest. De laatste keer dat je in gezin volgt werd staat, dat is in februari 2011 geweest. Ze baseren haar heel dol op oude rapporten? Ja. Waarom? Omdat er de inkomsten van hun uitgeplukt werden. Want voor een baan van OTS krijgen ze 100.000 euro per jaar. 100.000 euro per jaar? Ja. En als er ook nog een thuisplaatsing bij komt, dan krijgen ze 11.000 euro per jaar. Dus nevens die werken ze ouders chin, puur uit financiële overwegings? Ja, klopt. En toch zet je de street terug? En toch zet ik terug. Waarom? Ik jou net op. Elke ouder vecht terug voor zijn been. Ja, Hoogland, dapper dat deze vrouw dat vertellen wil, want het is net samen wat hij bij een uit huis pleetst. Hoe zorg je hier nou naar? Deze klacht? Nou, ik zou je dus eigenlijk in het kader van, want dit is echt een jeugdzorgprobleem is dit. Hè. Mij natuurlijk een pleegzorg op de achtergrond. Maar de uithuisplaatsing van dit is nou, de vrouw komt net onredelijk hoor, in mijn beleving net. En eigenlijk zo hier, en dat moet eigenlijk het nieuwe model wijzen van jeugdzorg, ook vanuit de gemeente wij dat bij zulke soort gezinnen in het petietstadium mensen en begeleerders binnen die om dat gezin heen staan willen. Dan heb je volle meer kans dat er bijna maar de melding nou die het zei dat uiteindelijk is, ik ben weer goed. Ze kunnen eigenlijk wel weer bij me vooromkomen als ik de begeleiding bij krijg. Alleen nog alles wat ik zien liet, doel die ik heb, die worden net honoreerd. Ze binnen het niet bij haar thuis. Om te zien hoe het met haar thuis en de been gaat. Nee. Dus het is een geval, we weten alle feiten, ik net van de pleegzorg vanzelf, hoe dat zit. Nee. Maar had je dat jaren? Nou ja, goed, dat is natuurlijk net goed wat hier gebeurt. En in feite een ben jij thuis. Laten we dat voorop stellen. En alles zal er rondheen worden om die situatie, in zijn thuissituatie weer clear te krijgen. En ik denk dat een van uw nieuwe opdrachten is om daarmee aan de gang te gaan. Tegelijkertijd is het natuurlijk, als de situatie er is, en het is heel ernstig, en ik vind deze situatie lijkt het vrij normaal. Ik krijg wel orengevallen aan de telefoon, maar ik eerlijk zeggen, wat nog volle schrijnen er is. Hoe zou nou? Nou ja, werd mem echt, meestal met mem, met alle respect, maar werd mem gewoon verster in de hele situatie. Dat het schrijnend is, maar ik mijn eigen gezondheid, dat ze denken dat het gewoon de zwaar net met horen kennen. Dat zei deze vrouw ook eventjes. Maar daar kan ik een verbetering in optreden. Maar een bij mij net de dupe worden altijd met hem rond. Dan moet er acuut plakwijze, vind ik. En dat is bij in Friesland gelukkig met z'n volle pleeggezinnen die het mogelijk binnen. Maar tegelijkertijd stel altijd de drangerwijze matten om het weer naar de situatie weer rond te brengen. Dan wil ik even weten wat er gebeurt er met al die meldings van het meldpunt. Want uiteindelijk moet de politiek je wat ontwang. Daar zit Hoogland voor. Ken je hem dan? Ja. Nou, wij verzamelen alle meldings en dat wordt anonimiseren in een rapportage. Alleen nog naar de deputaire stuurt en de deputaire die zet het weer terug naar provinciale steden. En dan is het een politiek verhaal, want het is vanzelfs alleen nog de kant van de cliënten. Ja. Daar ben wij eigenlijk van. Wij willen zien litten wat meidje mensen nou in de werkelijkheid mij. En hoe moet de vrouw voor jou iets zien? Als het op pleegzorg gaat? Nou, als wij straks die klachten en we gaan ze binnen en we krijgen inderdaad, we willen een beleidstuk maken door de GS, dan zullen wij zien van hoe kunnen wij nou de organisaties die pleegzorg verlenen, en met de pleeghouders de contact hebben, dat er een situatie uit voortkomt die gewoon beter is dan er nou is. En dat we naar de toekomst zien kennen van jongens, zo'n meldpunt, dat had er toch weer even te dingen. En we leven in een tijd, we zullen altijd fouten gebeuren, maar laten we alsjeblieft met elkaar zorgen dat ze zo min mogelijk fouten maken worden. Oké, ik zal nog even zeggen wat mensen kunnen kennen, want dat is www.zorgbelangfriesland.nl. En dan is het noemen nog even zeggen, want we hebben het leuk wel in beeld krijgen we het ergens, maar het is ook www.meld.pleegzorg.nl. Het kan ook via onze website, maar het is ook meld.pleegzorg.nl en daar zit een 06-nummer op en daar kun je mensen heen bellen en dat wordt altijd opgenomen van 9 tot 3
op maandag ontevreden. Ja, ont 1 april en dan komt alles bij elkaar en wordt het dan een pakketje onderleveren aan deputaire Skokker. En die moet er beleid op maatje. Ja. Goed, dit is Bient. Sjog op uw Facebook-site en volg u op Twitter voor meer informatie. En van nou nog een hele noffelijke jong verder.